Als je denkt van ik ga hier maar zijn en ik vang wel wat, dan kan je beter maar op bed lopen. Ja, hier. Ja. En gewoon krijgen we hen. Het is mooi om maar in het veld te worden en proberen een hout te vangen om die beesten te slim uit te worden. En dan het ringwerk erachterom, want daar hoort wel eens een keer een trilmeld daarvan krijgen. Ja, dan krijg je niet goed net. Vanmorgen hebben wij niet gekregen. Nee. Is dat bijzonder? Je dat er een beetje bij? Dat je er secuur bij. Als wij zo'n seizoen even 20 vangen, 24, dan hebben we een heel soort vangen. Van een 200 zit maar nu totaal die oorvlind zeggen. Ja, hij leeft helaas. Geen vogeltje erin. Dit is heel bijzonder. Bij Utrecht hebben wij Periolin, een installatie plaatst. En daar hebben ze 1-2 keer broek en nooit weer. En dan is dit de enige in Nederland die het nou doet. Terwijl het vroeger in de vorige eeuw hier in Gasteland over 100 winnen die het vallen. Ja, de jeugd die interesseert dit helemaal niet. Had ik zo bij de wildste flapperij hoeveel jeugd dat is hier als 12 die wat jonger ben en de rest ben hij van die oude zakken.